Blondie die heeft zich gisteren verstapt tijdens het rijden. Gisteren niks gezien, maar ik ging er net logeren. Zie je dat ze net niet helemaal zuiver loopt. Het is niet kreupel, maar het is ook niet zuiver. Dus dat betekent stappen. Ik heb er een hekel aan om rondjes te stappen. Dus we gaan even het natuurgebied in waar ik ook met Jessie geweest ben. Er zijn ook ruiterpaden. Paden. Blondie en ik zijn veilig teruggekomen. Nou, hopen dat ze snel weer van de kreupelheid af is. We hebben nog even op de harde voelte gedaan. Toen was het wel echt naar. Nou ja, naar. Het was wel echt kreupel. Op het rechte stuk zie je niks. Dus we gaan nu gewoon een weekje stappen. En dan kijken we over een week weer verder. We zijn inmiddels bij de Raafhorst. We zijn nog even bezig met een ander paard. En dan is Blondie aan de beurt. We gaan zo met Blondie naar de, hoe noem je dat, terug naar Patrice. Die gaat nog een keertje kijken en dan aan de onderkant van haar been. Het lijkt erop dat het sesampandje is, zeker. Maar we zijn nu op de aquatraining bij Horses & Hands. En dan gaat Evie op de trailer, op de aquatrainer. Maar wel samen met Blondie, want anders gaan ze hinneken en dan wordt het heel vervelend. En aangezien Blondie zo meteen dus naar Wassenaar moet, moeten ze allemaal, maar mij even mee. Zo is leven af en toe. Hè. Dus ik voel me net een circus met pakezels. En nou, ze gaan lekker aquatrainen. Blondie is er niet mee eens, want die vindt aquatrainen echt heel fijn. En nu mag ze niet. Dus nou ja, ze mag wel kijken. Goed, Blondie die staat in de Vita Floorbox. Dus die is lekker aan het trillen met de billen. En om te voorkomen dat ze natuurlijk ergens eenzaam wordt, is Ivy aan de overkant. Dan kan ze eventjes ontspannen. En dan gaan wij straks naar de Raafhorst. Ja, jij ook. Kunnen jullie nog naar elkaar kijken zo? Gezellig. Ja? Ja. Wisselen ze straks om. Kan Blondie ook nog even plassen. Zo, inmiddels thuis op de bank. Terug van de dierenarts. Dat sesambandje, dat is wel enigszins iets, maar waarschijnlijk niet te veroorzaken van de pijn. Dat is waarschijnlijk toch het hoefgewricht. Met als gevolg dat dat ingespoten moet worden. Net als bestellen. Dus dat deed even heel erg pijn. Tess is met Chardon mee naar het NK Mennen. Dus dat was helemaal heftig. Maar goed, er is een oplossing. Er hoeft niet per se cortisone in. Er kan ook iets anders in. En dat is dan lichaams eigen. Het wordt gemaakt van het eigen lichaam. Of ze dat precies doen, weet ik ook niet. Maar daar zit verder geen risico van onvervangenheid of wat dan ook aan vast. Dus dat gaan we doen. Dan krijgt ze een aantal prikken in het gewricht. Wat altijd een beetje spannend is. Maar goed, als dat op een goede manier gebeurt, is er niet zo heel veel aan de hand. Vermoeiend in de zin van dat het emotioneel is en dat het dan toch allemaal weer boven komt. Maar we kunnen morgen gelijk terecht om, volgens mij gaan ze bloed afnemen om dat spulletje te maken. En dan vrijdag de eerste behandeling. En dan kijken we weer verder. Inmiddels is bloed afgenomen. Het is nog een heel dingetje. Ze hebben voor de zekerheid nog een keer gescand. En dus alles is goed behalve dus er gewrichtje. Dat is geïrriteerd. Verder niks aan beschadiging, alle foto's, alle scans, alles is verder goed. Dus dat is wel heel fijn. Ze heeft nu bloed afgenomen zoals jullie gezien hebben. Dat wordt dan plasma en dat is, ze heeft dan genoeg voor de komende 5 keer of zo dat er iets gebeurt. Laten we hopen dat het daar voor Jan Juttemus of voor Jan Piet ligt en dat het nooit meer nodig is. Maar goed, het is er dan in ieder geval en het is heel erg lang houdbaar. Dus dan hoeft deze behandeling niet nog een keer. Vrijdag wordt ze dan voor het eerst ingespoten en dan die week erop nog een keer. En dan hopelijk over 4 weken gewoon weer een verse goede Blondie. We gaan nu terug naar huis. Tenminste, ik ga Blondie naar stal brengen en dan kunnen ze hopelijk nog even lekker op de wei. Het is donderdag.
Vandaag hoeven we niet naar de kliniek. We zijn al 3 keer geweest deze week. Morgen weer wel, dan wordt ze ingespoten. Vandaag wordt het spulletje gemaakt. Dus vandaag zijn we aan de wandel, dus de 2e keer vandaag. En ik wandel maar door het bos heen. Met het idee, dan zien we nog iets anders. Anders wordt zowel zij als ik, denk ik, een beetje, zou ik het netjes zeggen, gek. Ik kan niet zo goed tegen rondjes lopen op het terrein. En ze mag 25 minuten tot een half uur. Ze gaan gewoon een kwartier heen, een kwartier terug. Voor het meestal is het terug ietsje sneller. Nou, dan Ivy nog. En Tessa blijkt zondag ook nog de hele dag weg te zijn. Dus ik zie het leven niet meer zitten, jongens. Wie want Tessa weg? Dat dus. Maar goed, wij zijn aan het stappen. Zo, de donderdag zit er ook weer op. Morgen weer naar de kliniek. Zaterdag naar Beekberg. Ik ben naar de test kijken. Zondag is er nog niet terug, dus nog een dagje. En dan maandag is ze er weer. Ik ga naar huis en ik ga eten. Nou, inmiddels zijn we voor de 4e keer bij de Raaphorst. Blondie is al suf. Kijk, daar zit je. Nu voor de behandeling. Dus zometeen gaat Patrice het even uitleggen. Maar we gaan eerst de behandeling doen en dan gaat ze het uitleggen. Want spuiten in hoeven, daar word ik niet zo blij van. Dus straks legt ze het allemaal uit. Eerst gaan we even behandelen. In een handschoen ook. Zeker, blijft het mooi schoon. Mooi schoon is niet vies. En je hebt het nu Obem Body. Obem Body, weer ontdooid. Ja. We vriezen het in, zodat we het kunnen bewaren en ook in de toekomst nog kunnen gebruiken. Kan je het dan elke keer ontdooien en weer invriezen? Zeker. Maar je hoeft dus niet... Superhandig. Ja, dat kan je niet met gewoon eten. Nee. Gelukkig, het hoeft dan weer niet door de maag heen. Nee, dat is waar. Dat zou wat zijn. Dit is dan het resultaat. Oké. Dus wat er is gebeurd, is we hebben dat bloed afgenomen. Dat is in dat buisje gegaan met die bolletjes die je vorige keer gezien hebt. En die bolletjes die reageren met dat bloed, eigenlijk met de witte bloedcellen. En die zorgen ervoor dat de witte bloedcellen lichaams eigen ontstekingsremmers aan gaan maken. Nou, we laten die witte bloedcellen even hun werk doen om die ontstekingsremmers aan te maken. En dan draaien we dat bloed af, zodat de rode bloedcellen, dat we die kwijt zijn. En de plasmafractie die overblijft, dat is dit. Daar zitten dan die lichaams-eigen ontstekingsremmers in. En die gebruiken we om dat hoefgewricht te behandelen. We hebben het hoefgewricht behandeld. Deze hebben we over. Dus die gaan weer terug in een schone handschoen. En die gaan de vriezer weer in voor de volgende keer. Nou, inmiddels terug. In het verband. Want het moet natuurlijk steriel blijven. Ik weet niet of het matching colors zijn hoor. Dat paars met fel oranje. Neon oranje. Maar goed, dit moet erop blijven zitten tot morgen. En dan is het weer klaar. Kan ze morgen hopelijk gewoon stappen. Er is een mogelijkheid dat ze een flare krijgt. Dat betekent dat het zeer doet. Dan moet ze een beetje mee te kalm. En dan kan ze nog niet stappen. Maar dat gebeurt wel eens als je met plasma doet. Maar ja goed, het is wat het is. Doe je niks aan. Maar meestal krijgen ze het niet. Dus we wachten het rustig af, maken ons nog niet druk. En dan, morgen weer een nieuwe dag. Nu lekker naar stal.